Steeds meer mensen kunnen een afspraak maken voor de coronavaccinatie. En ook steeds meer Brabanders willen die prik hebben. De vaccinatiebereidheid is flink toegenomen. Dat blijkt uit onderzoek in opdracht van de provincie. In een coronabreed onderzoek werd gevraagd naar hoe Brabanders deze periode ervaren. En hoe zij aankijken tegen het coronavaccin. Bijna 80% van de Brabanders zegt wel gevaccineerd te willen worden of is zelfs al ingeënt. In februari was dat nog 66%. 13% van de ondervraagden geeft nu aan nog niet te weten of ze een coronaprik wil. En 9% weigert de vaccinatie. Nu op dit moment zeg ik nee. Kijk eens, vanmorgen. Geprikt. Heb je het in beeld? Je weet niet wat er gebeurt. Als over 30 jaar heb ik misschien een been erbij of zo. Dat hoef ik ook niet. Oh, dat denk je wel dat dat een risico... Ja, ik weet niet. Heeft u getwijfeld? Nee, geen moment. Want? Het is gewoon nodig. Nou ja, als kind heb je ook al 10 vaccinaties gehad en daarvoor zijn we met z'n allen zo gezond volgens mij. Ja. Dus, en daar wilt u graag blijven? Ja, graag wel.